en welkom by nog 'n video van Mama of Fout. So, ek het gesê my next video wat ek gaan maak is wat ek vertel hoe ek gevind het ek is swanger. So, ek gaan eers met reis storie begin. Okay, so dit was my maand. Ek was by die college gewees en my maand ook om my huis toe want ons is op vakansie, maar ek het voor huis toe kom en ek het management gestudeer, so ek het voor klaar gemaak as jy iets aag. En ons het toe huis toe gekom. Toe doen ek my rijlessen. Toe het ek en Maas moet nou altijd mekaar gesteen. Het raakte June maand. Ik was nog altijd bij de huis. Dat was easy. Hij week voor het einde van die maand. Hij maandag. Toen gaan ons Easter. Van June. Toen gaan ons Easter weer terug was daar toe. Nou, die vrijdag is het de 29e June. En ik heb toen nog mijn period gekregen. Jelle. Kom het dus zo. Mama zei voor mij, ik is zo waar. Is op een manier. Ik heb mijn period gekregen. Jelle. Nou, wat ik en mijn twee vriendinnen, alle twee zusters, nou, laat ik allemaal maar nou ja, één weet maar nou hoe die pregnancy test weer en ons alle twee moest nou 1 jaar zeker nog zo ons moest nou leer. Nou, ze voor mij, maar niet happy en dan breng je de pijn. Right, ik breng toe. Right? Nou, wat ze, nou die pregnancy test is maar zo het ding hier ook bij. Nou, direct ze moest nou en nou zit ze moest nou op het toetsen. Right? Nou gaan gooi ik moest nou die P8. Sorry jullie, ik moest nou die video stoppen want Riley heeft ook nog gekomen. Oké. Ja, waar was ik? Nou gaan gooi ik moest nou mee goed uit. Oké. En ik stap toe Riley. Zo. Dat gaat nou zo. Allemaal mensen moeten op beeld iets zien. Oké. Kom het zo, maar mijn kamer was na bij de badkamer. Sorry jullie, Riley is aan voor. Anyhow, ja, nou kom ik bij mijn kamerdeur. Ik woonde die mensen schreeuwen. Ik raakte dood, ze weet gewoon niet wat nou. Maar kijk even weer, als ze schreeuwen, is nou zo. Jullie? Nou zie ik, nou zelf voor mij dat is positief en alles excited. Ik is dus. Alright. Nou, als jij kwaad, ja, nou stel die mijn vriendin moest nou een boodschap van mij om te zeggen, maar dat was nog zo. Je was excited, maar hij was nog meer gezegd, ik is een child. Zie je mij zijn man? Sorry jullie, meisje, dit is nou gewoon gekort. Dat ik weet die video gaan lang uitgereikt is, maar ideaal. Nou ja, nou. Zeg ik maar, ik wil nou samen praten. Ja, nou chatten, want ik denk toen al, hoe ga ik met mijn boodschap sturen? Nou zie ik, daar komt nou familie, praten. Zo. Ik ga nog niet aan navies spoelen, ik ga niet in maandagochtend de boodschap sturen. Nou zeg ik voor mij de homemade schrijf, J-type boodschap en J-type boodschap. En ik ga ook kiezen wat de boodschap echt met mij gaat sturen. Eventually kies ik nou die iemand bij was, zijn boodschap. Want zij kent mij moest nou en nou, en zij weet wat ik zou gezegd zien. Right? Maar nou, ik had zo van ik zei niet dit, nee ik zei dada, zo zij zei dit vaak, nou zei ik nog maar net dada. Jullie nu al weer iemand gekomen, oké, al het nou voor mij zin gevat, heb ik je. Right? Nou, raak het nog maandag. Oké. Ik stuur het op mijn ma boodschap. Ah, bloedig. Jullie, even lachen. Bloedig zei bij je. Raak al dinsdag en raak al woensdag. Nou, woensdag. Nou zit ons buiten, want ons moet nou nog klas krijgen. Eet je eigenlijk, maar daar is niet één lecture. Nou,
sit ons nou buite toe wanneer hulle uitkom en dan kry ons mos nou die next klas. Nou stuur ek die boodskap. Ek vraag my mami, gaan mami nou nie reply nie? Nou sê sy, waar sê lees wie my boodskap? Nou type sy, nou sê sy, jy sal wacht wanneer ek 'n boodskap gaan stuur, want dat is net iets wat jy procesie en ek moet nou eerst alles my woorde achter mekaar kyk voordat ek 'n boodskap stuur. Dan sê julle dingie, ek sê toe net oké. Ek kan te sien sy is kwaad en teleurgesteld nou. En ek het mos nou boodskap gesê, ek het mos nou nie wat jy sê, so het was mos nou nie professioneel. Right? En my pa het toe alleen saam met my ma praat toe nog nie saam met my nie. En ek sê toe vir my pa, maar ja nou, huis toe kom, ek wil gaan weer. My pa van my ba, gaan jy nou alweer, jy kan nog gaan weer. En mind you, ek was nog by die kliniek geweest, jy is net 1 toetsie geneem, en hulle sê ons 1 toetsie, jy moet altyd 'n paar neem. Oké, aangegaan. Ek gaan seker eers 2 weke na gaan ek kliniek toe. Nee, my weke na. Ja, nou gaan ek kliniek toe. Ek geel op my boek, wat is nog van, nee, dit is so nie, dit is te so, nou ek krijg een boek, en dit is te so, jalla. Anyway, en ek sê te my, dat is nou official, jalla na die, toe ek my boek krijg, ek is naag, ek kots, ek slaap, ek wil eet, ek is moederig, en het gaan dus zo. Ik moest hij semester klaarmaken, July, het is geworden, August, maar zo had ik huis teruggekomen aan elkaar, dus elke tweede naweek, maar ik had ook huis teruggehaald, ik had Swellendam teruggekomen, maar sterker dan zo, ik nou tot in Swellendam, tot bij Maarten. Want ik van mij hele toen moest nou nog. November maak ik klaar. Mijn examen, ik is nog klaar, ik besluit toe, ik ga niet weer terug gaan, die lecture zei nog, ik moet weer terug, maar ik zei van, ik kom weer terug hier, ik wil jou weer zien, jelle, en ja, hier staan mijn pa zo goed als, moest nou buiten, die aan die voer is, mijn ma slaapt, ik hoor toen niet, nou zit ik in die voorreis, ja, ik zit te beven, jalla. Ik zit te beven. Waarom? Ja, toen was het gebeurd. Mijn ma had gepraat en mijn pa toen uit de werk gekomen en hij had toen vrede gemaakt. En ja, want hij moest nog samen met mij gezegd. En ik praat moest nog niet samen met mijn ma niet. Want zij praat nog niet samen met mij. Single. En hij geeft mij toe een speech. En hij zegt mama, ze moet gaan weg. En alles hij dan. Nou zeg van ja, zo en zo. Ik heb ook heel lang bij de huis gebleven, denk ik. Toen ik weer Swellendam toch gekomen. Want die vibes moesten nog niet lekker bij de huis, die en ja, eventually toen kom ik maar recht. Ons praat toen weer. Ja. Maar ik ga bij geboorte op een andere dag vertellen. So ik ga nou meisjes een video maken. So ik hoop jullie die video gaan delen. Dat was supposed is. Maar never text a message to your mother. Jullie moet face-to-face gaan praten. Al gaan jullie doen het maken. Laat me klaar. Maar ja, zie jullie in de next video.